just trying to make it harder every time. Like everybody goes to their normal type work. So what I do type loop, Oh, very So the Dominican, a place to be, place to go. Bijna veel. Ja, die trainen allemaal spreken gedaan. En daarna hebben we nog wel een yoga gedaan, wordt er nog stretchen gedaan, krachttraining.